Jeroen. Ja, eigenlijk een belofte maakt schuld, maar schuld is het niet. Eigenlijk verstond hij met alle plezier. We hebben de ganse zaterdag opgetrommeld en ja, eigenlijk komen hier speciaal voor dicht. Ze komen hier een serenade brengen. Ja, we hebben een zoenpresentje metgenomen. Eentje is van de zaterdag-harmonie. Ja, eentje is er van Eugenie en mij. Maar echt wel, ja, voor ons ook allemaal, echt allemaal een ontzettend fijne carnaval toe. Echt wel, ik geniet ervan. Doe maar niks. Wacht even, voordat het nog een nummer speelt. Tuurlijk de microfoon aan jou. Fabian, Eugenie, ja, de hele soort zaterdag-harmonie, geen gezeik. Zoals ik het moet spreken, hè. Ja. Maar ik vind het echt geweldig dat je hier zit. Ja, Fabian, die heeft ze met me metgeleefd die afgelopen dagen, de afgelopen week sowieso. Misschien ook nog net te veel, maar dat mag niet veel. Nee, ik vind het echt geweldig dat je hier zit, zeker met de zaterdag-harmonie. Ja, ik ben zelf de wedstrijd, we organiseren altijd het inblazen hier, maar ik heb hier jou ook nog in die zin vanwege andere verplichtingen, ook al begrepen. Maar wat geweldig dat je hier zo kunt spelen in de grond. Ik vind het echt super. Ik wil eigenlijk, ja, natuurlijk wel voor jullie allemaal decoreren, maar dat kan jammer genoeg niet. Maar ik wil dan namens mij, Fabian en Eugenie decoreren met mijn medaille. Eigenlijk namens dus allemaal. Ik vind het echt geweldig. Super. Veel te veel, sorry.